Vanavond maak ik een vogelwandeling door de Haniaspolder. Het is een heerlijke, rustige avond. Er staat haast geen wind. En dit zou een perfecte avond moeten zijn om rietvogels, om zangvogels te horen. Zangvogels zoals de kleine karakiet die je hier ziet. Ja, ik had hem daarnet. Hij zat wel diep in de rietkraag. Je ziet dat die kleine karakiet bruin is. Egaal bruin met een vage witte wenkbrauwstreep en een relatief lange snavel. En wanneer hij zingt heeft hij een behoorlijk ruige keel. Hij zit vaak diep in de rietkraag en daar zit hij zijn murmelende en lispelende liedje te zingen. Wat voor die kleine karakiet geldt voor heel veel, zo niet. De meeste zangvogels die in het rietland leven, ze zijn bruin. Neem nou deze rietzanger. Hij slaakt geen kreet, normaal gesproken zingt hij dat het een lieve lust is. Hij krast en piept en zingt de hele dag door. Maar hij zit nu even rustig in het riet. Ook hij is bruin. Alleen, kijk naar zijn kop. Dan zie je dat hij een behoorlijk dikke, lichte wenkbrauwstreep heeft. En daarmee onderscheidt hij zich onder andere van... daarmee onderscheidt hij zich van de kleine karakiet. Nou ja, wat denk je van deze vogel? Hij zit hier maar te snorren. Minutenlang. Hoe houdt hij dat vol, vraag je jezelf af. Dit is de snor. En zou hij niet snorren, dan lijkt hij sprekend op die kleine karakiet. Even bruin, haast even egaal bruin. Maar hij maakt geluid. En dat is een wereld van verschil. Dit is een snor in optima forma. Hij zit hoog in het riet zijn lied te zingen. En hij beantwoordt de zang van andere snorren. Want daar in de hoek zat ook een snor. Die had ik ook wat eerder op de avond. Die zat heel laag op de grond in het hoge gras. En hij beantwoordt ook weer de zang van snorren aan de overkant van het water. Dus zo is het een keten van zang. Al die snorren zitten in hun eigen territorium en laten dat weten aan de vrouwtjes in de hoop dat die komen. En aan de mannetjes in de hoop dat die uit hun territoriumgebied blijven. En zou er wel een mannetje opduiken in zijn territorium? Ja, dan gaat het zingen alleen nog maar harder. Of ze slaan een andere toon aan die misschien in de oren van snorren wat dominanter of agressiever aanvoelt of aandoet. En komt het recht op aan, dan zal er een kort gevecht ontstaan. Goed, dit zijn rietvogels, zangvogels van het riet. De kleine karakiet, de rietzanger en de snor. Die je nu in moerasgebieden kunt horen, hoewel ik wel moet zeggen, de kleine karakiet en de rietzanger, die zijn vrij algemeen. De snor is iets schaarser. Die vind je niet zomaar in elk gebied, maar hier in de Haniaspolder dus wel. Echt een moerasvogel, die vind je alleen maar in het riet. En was je op zoek naar de snor of zag je hem? Nee, ik wist dat hij hier zat. Is dit een vaste stek? Nou, ik weet dat hij hier zit, maar ik wist niet dat hij... Precies op dit plekje. In dit gebied? Wel in dit gebied. Ja. Je hoort hem op verschillende plekken. Ze zingen naar elkaar, want daar zit er ook één. En als er nog een keer daar, gaat hij dan weg of niet? Ja, dan gaat hij wel weg. Okay. De snor, snorren? De snor. Ja, denk maar aan de snor. Van snorren? Ja, een snor, ja. Hup, daar gaat hij. Oh, weg is hij.